Ik wil nu welkom heten aan mevrouw Laura Brown en ook aan mevrouw Kim van Roon, allebei van de Haagse Hogeschool. Laura is studentendecaan bij de Haagse Hogeschool en Kim is studentenpsycholoog. Ze houden zich allebei bezig met studentenzorg en welzijn vanuit de onderwijsinstelling. En we vonden het heel belangrijk, gezien het onderwerp wat we vandaag behandelen, om ook jullie perspectief en informatie en goede adviezen mee te nemen voor de aankomende studenten. Ik geef het woord eerst aan Laura. Ja, de microfoon staat nog uit. Ja. Goedenavond Laura en welkom. Ja, dankjewel. Ik zit zo eens even te luisteren naar het verhaal over de verzekering en de VSB. En dat ik denk, mijn hemel, wat krijg je als student verschrikkelijk veel over je heen. En dat gaat jullie ook gebeuren als je straks in Nederland bent en je komt op de universiteit, op de hogeschool. Dan komt er ontzettend veel informatie op je af. Nou, ik denk dat een hele belangrijke tip die ik jullie kan geven is, en bij het Aruba-huis, vraag om informatiesteun. Jullie hebben net van de verzekeringslijn en de VSB, maar ook binnen de hogeschool of universiteit zijn er mensen bij wie je terecht kan als het te veel wordt, als je het niet meer ziet, en een van die mensen, voor de praktische dingen ook, is een studentendecaan. Nou is binnen elke hogeschool de functie van studentendecaan wel weer wat anders, maar bij een aantal dingen hebben we allemaal gemeen. Als je vragen hebt over wet en regelgeving, als je vragen hebt over hoe kom ik bij een huisarts, voor al dat soort regeldingen kan je bij ons terecht. Maar ook om je verhaal kwijt te kunnen. Kim zal daar straks ook nog wel wat over vertellen, vermoed ik. Maar mijn ervaring is dat de overgang naar Nederland is best lastig. Het weer is al een dingetje. De cultuur is een dingetje. In Nederland zijn we erg van de klok en van de afspraken. Afspraken is afspraak, tijd is tijd. En we verwachten dan ook dat iedereen daar gewoon heel soepeltjes in meegaat. Omdat dat voor ons, wij zijn daarin opgevoed, wij weten niet beter. Maar dat kan soms best lastig zijn. Zeker als je nog niet helemaal je weg weet. Dus dat zijn allemaal dingen waar je in het begin heel erg aan moet wennen. En zeker als je dan ook nog eens niet zo heel veel mensen kent op je hogeschool. Dan kan het best lastig worden. Dus ik hoop met heel mijn hart dat jullie gewoon in september naar school mogen. Dus lekker op starten, dat je medestudenten hebt, dat je klasgenoten hebt waar je bij terecht kan. Want daar kan je al heel veel vragen kwijt en dan ga je gewoon mee in de stroom. En ik zou jullie nog een advies willen geven, omdat wij wel veel horen, is eenzaamheid. Dat studenten van Aruba zich toch alleen voelen. En dat heeft te maken met al die dingen die ik hiervoor vertelde. Je bent echt weg van huis, je bent echt heel ergens anders. Dus wat belangrijk is, en daar gaat straks ook nog over, maar ga sporten. Ik werk bij de Haagse Hogeschool en ik weet dat wij voor studenten kan je op de sportcampus, of de campus sowieso al, dat is al een goede plek om naartoe te gaan, maar kan je een sportkaart kopen en dan kan je voor niet al te veel geld binnen de hogeschool, kan je sporten. Je bent lekker bezig, je ontmoet weer mensen, dus dat soort dingen is echt heel belangrijk. En iets waar ik nog even aandacht aan wil schenken is de taal. Ik hoorde net al dat James een aantal dingen in papiaments vertelde. En we hebben het er ook over gehad. Hè? Jullie hebben ook Nederlands op school. En dan kom je hier in Nederland en dan denk je, nou, ik spreek de taal. Maar daar zit toch nog wel een verschil tussen zeg maar, hoe het bij jullie gesproken wordt en hoe het in Nederland gesproken wordt. En dat maakt het soms ook lastig. Want misschien snap je het ook niet allemaal. Dan kan je het allemaal niet even goed volgen wat er gebeurt.
dat maakt je onzeker, dat is vervelend. Weet dat er bij heel veel hogescholen, in ieder geval bij de Haagse Hogeschool, maar ik weet niet of dat landelijk is, kan je in je eerste 2 jaar extra toetstijd aanvragen. En het gebruik van een woordenboek. Zodat je wat meer tijd hebt om de taal te begrijpen en de woorden die je echt niet snapt, die kan je opzoeken. Dus dat kan je helpen. Wat verder denk ik heel belangrijk is, ga Nederlands praten. Ga podcast luisteren. Ik weet niet wat jullie allemaal precies doen, maar zorg dat je veel Nederlands leest en luistert en spreekt. Ook al is dat heel spannend. De enige manier om het te leren is door het te doen. Dus die tip zou ik jullie heel graag mee willen geven. En op het moment dat je denkt, ik weet het niet meer. Elke opleiding heeft zo zijn mentor of een coach of een studieloopbaanbegeleider. Maar je kunt altijd een afspraak maken met de studentendecaan. En wij kunnen niet jullie problemen allemaal oplossen, maar we kunnen wel met jullie meedenken en verwijzen. Hè? Stel dat je straks in Nederland, wanneer je denkt, oh ja, hoe was het ook alweer met die verzekering en hoe ging het ook alweer en ik weet het niet meer. Ga altijd eerst even naar degene die dichtstbij zit. Dat is je mentor of je coach. Lukt dat niet? Ga dan naar de decaan. En wanneer je ook zeker naar de decaan moet gaan, is op het moment dat je studievertraging op gaat lopen door allerlei omstandigheden. Ga zeker naar de studentendecaan als je extra tijd nodig hebt of voorzieningen omdat je een functiebeperking hebt. Als ADHD of dyslexie. Of als je een chronische ziekte hebt. Of daar gaat Kim zo meteen ook weer over vertellen. Ook wat studenten die toch wel wat somber zijn en angstig zijn. Schroom niet. Schaam je niet. Wij vinden dat helemaal niet gek. Wij spreken heel veel studenten. Kom, alsjeblieft. Probeer, want ik snap dat het heel eng is, maar probeer daar overheen te stappen en vraag om hulp. En dat is eigenlijk het belangrijkste wat ik mee zou willen geven. Dankjewel, Laura. We zijn heel blij dat vanuit de instelling dat de zorgprofessionals zijn voor de studenten. Ik denk dat we dat misschien op Aruba ook niet echt gewend zijn. Dat er zoveel mensen zijn om de school heen die klaarstaan om studenten te helpen. Dus daar moeten de studenten ook een beetje aan wennen. Van ik kan naar een studieadviseur, ik kan naar een decaan, ik kan naar een studentpsycholoog. Dat is niet iets waar ze gewend mee zijn. Maar het is heel goed dat jullie er zijn en dat ze weten hoe ze jullie kunnen vinden. Ja, en dat is soms heel lastig, maar vraag het je mentor, je coach, je studieloopbaanbegeleider, vraag gewoon, hoe kan ik daar contact mee krijgen? Want dat weten ze allemaal. Ja, hartstikke goed. Heel erg bedankt voor je bijdrage, Laura. Ik wil aan Kim het woord geven, die ook een aantal slides gaat delen met ons. Ja, welkom iedereen. Ik ben Kim van Roon, zoals ik al werd voorgesteld, studentenpsycholoog aan de Haagse Hogeschool. En net als dezelfde school als waar Laura Brown werkt. En ik ga de slides die ik heb voorbereid even erbij toveren om het aan jullie te laten zien. Momentje. Even zien. En dan op deze knop. Even zien. Als het goed is, moeten jullie nu kunnen zien. Zo heel groot, studentenpsychologen. Nou, wat ik misschien goed vind om te vertellen. Een studentenpsycholoog is eigenlijk gewoon een psycholoog. Net als een andere psycholoog. En die vind je op jouw school. En die zijn eigenlijk gespecialiseerd in studentenproblematiek. Dus in dingen die heel veel bij jullie doelgroep voorkomt. Ik zal daar zo meteen nog wat meer over vertellen. Ik wil eerst graag deze punten met jullie doorlopen. Dus wat is een studentenpsycholoog? Is een psycholoog met kennis van studentenproblematiek. En dat kan studiegerelateerde problemen of vragen zijn, of niet studiegerelateerde vragen of problemen. Ja, dus dat betekent dat je naar ons toe kan komen als je bijvoorbeeld last hebt van faalangst of uitstelgedrag waar je maar niet uitkomt.
Of dat je heel erg bang bent voor presentaties. Ik ben zelf ook een beetje gespannen altijd voor presentaties. Dus voor dat soort dingen kun je altijd naar ons toe komen. Maar ook voor niet-studiegerelateerde problemen, zoals dingen die er thuis spelen. Of dat je onzeker bent over dingen. Nou, ik ga jullie daar ook nog meer over vertellen zometeen. De studentenpsycholoog is eigenlijk gratis psychologische hulpverlening. Dus er komt geen verzekering bij kijken. Het is gewoon helemaal gratis. Dus dat is eigenlijk... jullie hoeven er niets voor te betalen. Alle psychologen en ook studentenpsychologen hebben beroepsgeheim. Dus dat betekent dat je met al je zorgen, vragen en problemen naar ons toe kan komen. En we gaan dat aan niemand vertellen. En dus niet aan de decaan, niet aan jouw mentor, niet aan je ouders of aan je vrienden, aan niemand. Dus daar mag je op vertrouwen. Een studentenpsycholoog is een psycholoog die korte trajecten aan kan bieden. Dat verschilt een klein beetje per school, maar dat zijn ongeveer soms 3, soms 4, soms 5, soms 6 gesprekken. Dus korte trajecten. En dat betekent ook dat als je meer vragen hebt, of omdat je misschien wat anders nodig hebt, of wat meer nodig hebt, en dat je misschien moet gaan kijken naar een psycholoog buiten jouw school. En dan is de verzekering weer belangrijk. En dus als je dan vragen hebt over je verzekering, kun je altijd bijvoorbeeld naar de decaan toe gaan, of eens bellen met je eigen verzekeraar om te kijken hoe zit het precies met de gesprekken bij een externe psycholoog, dus buiten de school. En wordt dat dan vergoed en hoe dan precies? Niet alle scholen hebben dus studentenpsychologen in dienst. Dat is misschien wel goed om van tevoren even uit te zoeken als je dat interessant vindt. Je kan het altijd navragen op jouw school, bij je mentor of bij de decaan of bij een studieadviseur. En stel nou dat jouw school geen studentenpsycholoog heeft, dan kan je altijd hulp vragen aan je huisarts. En dus er is net al verteld dat het heel belangrijk is om een huisarts in Nederland te hebben. Dus mocht je nou last hebben van bepaalde stress of onzekerheden, of dat je gewoon eigenlijk heel verdrietig bent of heel moe bent of dat soort dingen, dat kan je altijd met je huisarts bespreken en dan kan de huisarts jou eventueel verwijzen naar een psycholoog buiten de school. Maar als het een studiegerelateerde vraag is of een andere vraag die in een kort traject kan worden behandeld of begeleid, en dan is een studentenpsycholoog daar heel geschikt voor. Wat ik verder nog wilde zeggen over studentenpsychologen is dat het eigenlijk zoiets is als een soort dokter. Als je je been breekt, ga je naar het ziekenhuis. Maar als je heel verdrietig bent of je bent heel moe of je hebt heel veel stress of je hebt ergens mentaal of emotioneel last van, en dan ga je naar een psycholoog. En als je naar een psycholoog toe gaat, dan betekent dat niet dat je gek bent. En je bent eigenlijk juist heel erg normaal en dat betekent dat je goed voor jezelf zorgt. Ik merk wel eens bij mensen van de eilanden dat ze dan denken, maar dan ben ik toch gek als ik naar een psycholoog ga. En dat is dus niet zo. En dus er hangt nog een klein beetje een taboe rond. Maar wat een psycholoog eigenlijk doet, is dat een psycholoog gaat naast jou staan. Om jou te begeleiden bij de dingen die jij op dat moment lastig vindt. En hoe eerder je naar een psycholoog toe gaat, hoe makkelijker het is om aan je problemen te werken. En dus als je ergens in vastloopt, je denkt in cirkeltjes, of hetzelfde probleem komt steeds maar terug in je leven, en dan is het misschien goed om aan de bel te trekken, spreekwoordelijk, en dan eens naar een psycholoog toe te gaan. Misschien ook goed om te weten dat ongeveer 2/3 van alle studenten in Nederland is wel een keer naar een psycholoog geweest. En van die studenten zijn ook 2/3 van die studenten kennen ook een paar andere studenten of leeftijdsgenoten die ook naar een psycholoog gaan. En dus eigenlijk gaan heel veel studenten ook wel eens een keer naar een psycholoog. Dus dat is eigenlijk super normaal. Het is eerder uitzonderlijk als je misschien soms niet gaat.
Even zien, wat wilde ik daar nog meer over vertellen? Ja, als je naar een psycholoog toe gaat, dan kan die helpen als je bijvoorbeeld bepaalde negatieve gedachten hebt. Of als je bepaalde dingen doet waar je eigenlijk mee wil stoppen. Of als je ander gedrag wil aanleren. Of als je iets wil verwerken wat je eerder hebt meegemaakt. Iets heel vervelends van vroeger. Of iets tijdens je studententijd. Of om gewoon te praten, je verhaal te doen en steun te krijgen. En een studentenpsycholoog doet altijd alles samen met jou. Dus op jouw tempo en op jouw manier. Dat is eigenlijk wel heel belangrijk. Ik ga zorgen dat ik er niet te lang over doe, dus ik ga er een klein beetje doorheen. Op deze pagina zien jullie wat dingen die er vaak voorkomen bij studenten van de eilanden. Dus taalprobleem is wel al voorgekomen. En dat is ook heel vaak onzekerheid bij taalproblemen. En soms vallen de taalproblemen echt wel mee en dan is het meer onzekerheid. En soms is het ook wel echt wel dat er nog wat verbetering in de taal kan komen. En dan is het inderdaad goed om eens met je mentor op school of je studieadviseur te vragen van, is er iemand op school die mij kan helpen bij mijn taalproblemen? En als het meer onzekerheid is, dan kan je bijvoorbeeld naar je decaan of je studentenpsycholoog toe gaan. Eenzaamheid komt ook wel regelmatig voor. Natuurlijk vooral nu zo in coronatijden is dat nog eens extra. Maar we zien ook wel dat ook voor corona is het ook wel een uitdaging voor studenten van de eilanden om contact te blijven zoeken. En we zien wel dat jullie komen met best wel grote groepen naar Nederland, maar soms kennen jullie elkaar niet altijd even goed. Dus eigenlijk is het heel erg belangrijk om toch mensen en vrienden, een kwalitatief netwerk van mensen om je heen te verzamelen. En dat is gewoon heel erg belangrijk, want het maakt dat de studietijd veel fijner en makkelijker wordt. Heimwee zien we vaak naar de gezamenlijkheid, naar de gezelligheid die jullie kennen van de eilanden. Altijd veel mensen om je heen. En dat kan in Nederland best wel eens een beetje anders zijn. En wat individualistischer. En ook heimwee naar het klimaat of naar de zon. En dat komt ook voor. Wat we ook wel veel zien is dat er een druk vanuit thuis is. Dus dat jouw ouders of je broers of zussen of tantes of ooms of andere mensen van jou verwachten, expliciet of impliciet, en dat je het goed gaat doen in Nederland. Dat je goed je best moet doen. En een beetje sociale steun is zeker goed. Dat ze je stimuleren om goed je best te doen. Maar soms kan het ook heel erg veel stress geven. En als je merkt dat je daar eigenlijk heel veel stress van ervaart, dan kan je soms ook daardoor minder goed gaan studeren. En als je dat merkt, is het ook goed om naar een decaan bijvoorbeeld toe te gaan. Wat we ook heel veel zien is dat studenten van de eilanden een ander niet tot last willen zijn. Dus als je dan met een probleem zit, dan denk je, ik ben een ander tot last. Iemand heeft zijn eigen zorg, ik kom er nog bij. En vaak is dat helemaal niet zo. Maar dat moet je ervaren. En daar wil ik zo meteen een klein oefeningetje mee doen. Een mini oefeningetje. Wat komt er nog meer vaak voor? Dus schaamte bij hulpvragen. En waardoor het dus vaak te laat is. Of dat het al best wel wat erger is geworden. Of dat het echt al je studie ergens gaan beïnvloeden. En dus zorg dat als je vastloopt, dat je op tijd om hulp vraagt. Wat we ook wel zien, is dat we zien vooral bij meiden van de eilanden, dus bij meisjes, dat ze heel erg veel gaan studeren. En dus dat studeren echt nummer 1 wordt. En dat ze soms dan minder goed voor zichzelf gaan zorgen. Dus dat ze soms ondertussen een beetje somber worden of angstig om het verkeerd te doen. Dus dat is dat tekeningetje van die pijl omhoog. Dus dat ze alleen maar beter willen doen. Maar soms lukt dat gewoon niet. En dan is het goed om dat toe te geven. En wat we ook veel zien bij studenten van de eilanden, en dat zien we iets meer bij jongens, maar ook wel soms bij meisjes, is uitstelgedrag. En sommige scholen bieden daar bijvoorbeeld ook trainingen voor. En dus kijk ook eens of er op jouw hogeschool of universiteit trainingen zijn om bijvoorbeeld te leren om met jouw uitstelgedrag om te gaan. Wat we ook wel regelmatig zien, is dat er toch ook wel wat dingen thuis spelen.
wat spanningen of ingewikkelde situaties. En daar ben je misschien al helemaal aan gewend dat dat zo is. En dan nog is het wel goed om dat ook eens te gaan bespreken. Omdat vooral als school best wel stressvol voor je is, dan is thuis, het zou jouw steunpilaar moeten zijn. En als het thuis ook niet zo heel erg fijn voor je is, dan is het fijn om toch te zoeken van hoe kan ik daar dan mee leren omgaan. En dus dat is ook iets waarvoor je naar een studentenpsycholoog zou kunnen gaan. En een ander punt is een belast verleden. En daarmee bedoel ik eigenlijk dat je bijvoorbeeld dingen hebt meegemaakt in je leven. Vroeger, als kind, of een paar jaar geleden, in je puberteit, of op school, iets met familie of niet. Wat best wel jou een beetje gevormd kan hebben als mens. En wat je zo bij je kan dragen als een soort hele zware rugzak. En ook als je zoiets hebt, is het toch ook wel goed om daarmee hulp te zoeken. En je daar ook niet voor te schamen, omdat als je daar niet hulp voor zoekt, kan die rugzak soms alleen maar zwaarder worden. En dus ga dan ook aan de bel trekken. En al die dingetjes kunnen natuurlijk bang maken of je somber maken. En dat is een soort van iets wat heel veel studenten wel af en toe hebben. Maar als je te lang bang bent om te falen, of te lang somber voelt, dus dat je je bijvoorbeeld leeg voelt of vermoeid of down voor, laten we zeggen, in ieder geval minstens 1 maand of langer dan 1 maand, trek dan ook aan de bel. Nou, we gaan richting het einde. Ik wil dit nog even aan jullie uitleggen wat er op deze slide staat en ik wil nog een klein oefeningetje met jullie doen. En dus wat moet je nou eigenlijk echt onthouden van mij als studentenpsycholoog? En ook van alle andere sprekers die jullie tot nu toe hebben gehoord. Wees niet eigenwijs. Vraag zo snel mogelijk om hulp als je vastloopt. Soms dan kunnen jullie heel eigenwijs zijn. En dat is op zich een hele mooie eigenschap. Maar niet als je vastloopt. Dus trek dan nogmaals aan de bel. Zoek regelmatig contact met medestudenten of andere leeftijdsgenoten. En investeer in kwalitatieve vriendschappen. En niet per se kwantitatieve vriendschappen. En dus dat betekent, ga goede contacten aan. Mensen waarmee je goede gesprekken zou kunnen voeren. En uit je ook over dingen waar jij je zorgen over maakt. En deel dat met elkaar uit. En er is niets om je voor te schamen. Een kwalitatieve vriendschap, en dat kan er 1 zijn, en dat kunnen er ook 20 zijn. Maar dat kan your lifesaver zijn, als je even het moeilijk hebt. Praat over je zorgen, want een ander zou niet willen dat jij al die tijd met je problemen rond hebt gelopen. Het is een compliment voor een ander als je je probleem deelt. Jij bent niet een ander tot last. Oké, ik wil een heel klein experimentje met jullie doen. Ik doe dat een beetje in een monoloog, want ik kan jullie niet zien of horen. Dus denk dat even voor jezelf. Stel nou, je bent in Nederland en je hebt je draai een beetje gevonden. En jij hebt een goede vriend of vriendin en die loopt al best wel heel erg lang met een probleem. Maar hij of zij vertelt dat niet aan jou. En na 1 jaar of 2 jaar misschien zelfs, vertelt die persoon dat eindelijk aan jou. Wat zou jij dan willen zeggen tegen die persoon? En misschien heb je nu een antwoord voor jezelf geformuleerd, maar merk dan dat jouw reactie waarschijnlijk is: welkom, vertel maar. Je bent niet tot last. Ik ben blij dat ik het eindelijk weet. En dat is precies hetzelfde voor jou. En dus als jij ergens mee zit, dan reageert een ander net zoals jij. Dus meet niet met 2 maten. Jij bent eigenlijk hetzelfde als alle anderen. Dus als een ander naar jou toe komt met problemen, dan vind jij dat fijn. En dat geldt dus ook andersom. Ik kijk eventjes jou aan, James. Ik ben even de tijd kwijt. Misschien loop ik helemaal uit. Maar heb ik tijd nog voor een heel klein ander experimentje?
Ja hoor, ik denk Ja? dat we nog 1 à 2 minuutjes hebben en dan gaan we verder met de 2 andere onderdelen. Ja, Oké, is goed. Dan wil ik jullie nog een heel klein experimentje voorhouden. Stel, je bent 60 jaar oud. En dus je bent inmiddels afgestudeerd en je hebt een heel deel van je leven inmiddels geleefd. En je bent inmiddels dus ouder, maar ook wijzer. En je kijkt zo terug op deze studietijd. Hoe zou je dan willen dat je terugkijkt op deze studietijd? Denk dat eens voor jezelf. En datgene wat jij je nu zo bedenkt, probeer dat dan ook vast te houden. Dus als jij merkt van, hé, ik ben eigenlijk alleen maar gestrest, dan is dat dus niet hoe je het eigenlijk wilde doen. En dan is het goed om ook om hulp te vragen. Omdat je dan kunt kijken, hoe kan ik dan met deze moeilijke dingen omgaan? En misschien kan het dan alsnog een hele leuke studietijd worden. Eindconclusie, zorg goed voor jezelf. Dank jullie wel. heel goed. Dankjewel, Kim. Ik ben blij dat je uiteindelijk toch voor hebt gekozen om de slides met ons te delen vandaag. Ik vond het een hele mooie bijdrage. Graag gedaan. Ik denk dat zeer dank daarvoor aan jullie allebei, zowel Laura als Kim, dat jullie vanavond met ons willen zijn. Ik denk de allerbelangrijkste boodschap inderdaad is gezegd. We staan hier voor je. Kijk hoeveel mensen er zijn vanavond die klaarstaan als je eenmaal in Nederland bent om je te ondersteunen, om je te helpen, om te adviseren. We verwachten zeker niet dat vanmiddag alles blijft hangen. Maar het gaat erom dat je tenminste weet waar je hulp kunt vragen en wie je kunt benaderen. En ik denk, Kim, dat je ze ook aan het denken hebt gezet met een aantal met je bijdrage en ook met je experimenten. Dus heel erg bedankt. Graag gedaan.